Hey, hallo. Even een extra filmpje online. Geen vlog, maar gewoon een filmpje. Storytime? Nou, afgelopen jaar storytime maken we er nog van. En ja, ik had beloofd dat de storytimes online zouden komen. En ja, ik ben ermee bezig, maar ze zijn gewoon niet zoals ik ze wil hebben. Dus dan komen ze ook niet online. Maar als ze naar mijn zin zijn, komen ze wel online. Dus be patient. Hey, het afgelopen jaar, 2017, wat een jaar zeg. Ups en downs. Ja, zullen we met de ups beginnen? Dat is altijd wel leuk, hè? Het goede nieuws eerst. Vind je niet? Dat hebben we gedaan. Nou ja, de meiden zijn natuurlijk allebei op een nieuwe school begonnen. Rachel ging van de basis naar het middelbare. Dus het was al super, super spannend. Maar die heeft overleefd. En die heeft super de zin en het gaat onwijs goed en ze knalt en ze haalt goede cijfers. Naomi is van de ene school naar de andere school gegaan omdat ze niveau hoger kon. Ja, dat ging een beetje met strubbelingen, want ja, het is toch een nieuwe school en het is toch al wat krachtiger allemaal, ook qua stof. Maar ook die slaat zich er goed doorheen en haalt goede cijfers en heeft het weer naar de zin. En, dus dat gaat helemaal super goed. En dan wat hebben we nog meer? Ja, de voetbal. Nio was echt een fanatiek voetbalster. Maar hij heeft even de dipjes gehad. Maar komt nu weer terug. Gelukkig. Want zij vindt het leuk. De vader vindt het leuk. Ja, ik vind het leuk. Ondanks dat ik er niet altijd ben. Of nou ja, bijna nooit ben. Want het is of te koud. Of het is te lang. En ja. Dus qua meiden. Helemaal super. En wat zijn ze gegroeid het afgelopen jaar. Echt girly girl, zeg maar. Het meisjesachtig gaat, is er af. En het zijn nu gewoon twee volwassen vrouwen die ik in huis heb. Ondanks dat ze nog jong zijn. Maken we houding en doen en ontwikkelingen. Als moeder zijnde geniet je daar zo verschrikkelijk van, joh. Echt waar. Ik denk een hoop ouders dat we hebben. En ik dubbel op natuurlijk. Ja. En een Roontje. Ik kan over Roontje vertellen. Ja. Je pikt die werkzaag 3 keer in de rond. En werken, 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 werken. Ja. En daar ben ik trots op. Echt trots op. Ja. En nog steeds mijn steun en toeverlaat natuurlijk. Maar wat is de branding? Echt. Ja, en dan moeder zelf. Same shit, different year, zeg ik dan maar. Ik kan er niet echt veel over zeggen of zo, want het is gewoon eigenlijk een beetje exact hetzelfde als voorafgaande jaren. Bloedwaardes die ik gewoon niet stabiel krijg. En een gewicht wat niet stabiel blijft, wat schommelt. De ene keer ga ik onwijs omhoog en dan zak ik weer helemaal in elkaar. En dan dat magische moment dat ik mijn eigen nek prik over mijn crocs. En mijn heup brak. Ik denk dat dat toch echt wel het down moment was van 2017. Werkelijk waar. Ja, niet alleen om het feit dat je je heup breekt. Maar trieste meer moest onder narcose. Nou ja, alles en iedereen was in rep en roer gewoon. Dus ja. Allemaal. Maar goed, ik heb het overleefd. Hey. En heel veel lieve kaarten gehad. En heel veel lieve berichtjes. En heel veel steun van jullie gehad. Nogmaals, dankjewel daarvoor. Want jullie zijn echt mijn online therapeuten af en toe. Werkelijk waar. Ja, ik kan nog zo in een dip zitten. En jullie trekken me wel weer uit de strand. Toppers zien jullie. Ja. We zijn druk met de site. De site wordt ook steeds, gaat ook steeds meer groeien en ja, dat is super leuk, joh. Echt super leuk. Ik kan natuurlijk niet naar elk evenement of wat dan ook. Dat is dan wel jammer. Maar goed, ik heb nu andere bloggers en die kunnen dat dadelijk wel voor mij doen. Dus dat wordt super leuk. Dus ja, dadelijk gaat de site ook nog groeien en groeien en ja, leuk. En we hebben natuurlijk gewoon vaststaat het hele jaar gevlogd. Ja. Dat is ook wel weer leuk. Want ik vlog nou al
best wel lang. 4 jaar, als het niet langer is of zo. De afgelopen 1,5 jaar is het toch wel echt gewoon elke week. Nou, dat vind ik toch wel even petje af. Leuk man. Ja. Terugkijkend op 2017, ja, ik kan niet anders zeggen van, ik vond het, ondanks dat ik mijn heup brak, vond ik het gewoon wel een relaxed jaar. En dan kan je zeggen van, hoe kan je nou een relaxed jaar vinden als je losloopt de kut en het klootviolen met je gezondheid. Maar weet je, ik weet niet beter. Na zo lang al. Dus ja. En nogmaals, ik blijf zeggen, tijdens de narcose is er echt wat geknapt. Werkelijk waar. Want sinds ik uit het ziekenhuis ben ik veel drukker met dingen bezig en doe ik veel dingen meer. En ja, daar ben ik toch wel een beetje trots op. Mag dat zeggen? Ja. Ook nieuwe volgers erbij gekregen op YouTube en op de site. En daar ben ik ook super blij mee. Dus ja, en wat gaat 2018 ons brengen? Weet je, ik durf daar nooit op vooruit te kijken. Want ik kan dadelijk oversteken en ik kan onder een bus terechtkomen. Knap lullig, maar het kan wel gebeuren. Dus ja, echt vooruit kijken doe ik niet. En ik heb ook geen planning of zo van dat ik zeg van, oh ja, maar 2018 wordt mijn jaar, want 2018... kom ik zoveel kilo aan. Nee, dat heb ik voorgaande jaar ook gezegd. Joh, daar kap ik mee. Dat is hetzelfde als dat mensen weer op 1 januari op dieet gaan. Nou, sorry hoor. Succes, maar je weet zelf ook dat het één grote faal bullshit is. Dus ja, ik ga daar nooit op vooruit kijken. Echt niet. Ik zie wel wat 2018 mij brengt. Wat hoop ik in 2018 is... meer dingen voor de site, meer dingen voor YouTube, knallende meiden op school. Nou, knallende vent op het werk hoef ik niet voor te duimen, want dat gebeurt toch wel. En dat ik gewoon lekker mijn dingetjes kan blijven doen. En van alles om me heen kan blijven genieten, dat is het enigste. Dus, wel benieuwd hoe jullie 2018... een beetje gaan inplannen. Of zijn jullie wel van die stevigvasters van nou, ik ga op 1 januari ga ik op dieet of op 1 januari stop ik met roken. Zijn jullie dat soort typetjes? Ik ben wel benieuwd naar. En sorry dat ik dan gelijk de kop in druk, want ik geloof daar niet in. Want dat werkt echt niet. Want waarom moet je op 1 januari stoppen met roken? Ken je de zomer toch ook? Dus, nee, maar gestonde gekheid. Wat gaan we met oud en nieuw doen? Ik weet niet, de meiden zijn gek op vuurwerk. En die gaan ook vuurwerk afsteken met de vader. Ik niet. Ik vind het wel leuk, maar... ik kan ook niet wegrennen natuurlijk. Dus als er een rotje bij me ligt, dan moet ik blijven staan. Ik heb een brandgat in mijn reet of zo, weet ik veel. Dat schiet ook niet op. Dus ik kijk wel gewoon lekker vanuit mijn raampje naar buiten. Ja, ik ga wel een drankje doen. Ja, ik mag geen alcohol, maar fuck it. Ik ga een drankje doen. Ik heb echt al weken trek in Baileys. Dat dronk ik vroeger wel eens. Of een boswandeling. Oh, lekker, lekker, lekker. Of een advocaatje met slagroom. Maar die fles ben ik al een week mee bezig om in huis te halen. Ik heb hem nog steeds niet. Ik ben 3 keer langs gelopen in de supermarkt. Maar ik vergeet hem elke keer. Dan niet. Dus ja, dat ga ik denk ik wel doen. Ja. Ik heb er zin in. Jullie ook? Oké. Ik hoop jullie volgend jaar natuurlijk ook weer lekker gezellig terug te zien. Zowel hier op YouTube en op de site. Ja. En ik denk dat er in het nieuwe jaar ook gestart wordt met Storytimes. Ja. Nou, gestart wordt. Ik ben er al mee gestart, maar ze zijn gewoon nog niet perfect. Ja, sorry. Ik ben een mierenneuker op dat gebied. Het moet gewoon goed zijn. Ja, dus. Ik heb het wel zo'n beetje gehad, geloof ik. Ja, vind ik wel eigenlijk. Ja. Ja, ik kan alleen maar zeggen, kijk uit met oud en nieuw, met vuurwerk en met drank. Ja, waarom kijk uit? Als jij echt klem wil zijn, moet het lekker doen. Ja, daar is oud en nieuw voor, toch? Heel veel plezier maken. En namens La Familia B. En de bloggers van naam La Familia B. En heel fijn uiteinde.
En een top, top 2018. En ik hoop jullie dan weer natuurlijk terug te zien. Doei!